Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Goeiedag kijkers en luisteraars van Kulturu TV. In beeld ziet u meneer Salons. Meneer Salons is voorzitter van de bond bij OW. De afgelopen periode is er nogal een heleboel gebeurd rondom OW en de personeelsleden. En vandaag hebben wij een gesprek met hem. Hij komt net uit de vergadering. En de eerste vraag ga ik meteen shooten van: hoe is de vergadering verlopen? Nou, geheel volgens mijn wensen, zoals ik hem had georganiseerd. En alle zaken hebben we perfect kunnen volgen, geen verwarringen. Ja. Met één ding ben ik een beetje ontevreden, omdat ik begrepen heb in de vergadering dat bepaalde mensen op het veld bedreigd zijn. Ja, dat ze de vergadering niet mogen bezoeken. En ja. Wat bedreigd? Door wie? Door de afdelingshoofden van de districten enzovoort. Dat heb ik gehoord. Ja? Maar ik ben iemand, ik ga altijd weer navraag doen. Ja? En ik heb nu al, kort na de vergadering, heb ik toevallig eentje die ik goed ken. Ja? Heb ik gebeld en die ontkent dat dat heeft plaatsgevonden. Dus ik ga nou, ja, ik heb hem gevraagd van kijk, luister nou, check voor me. Ja? Wie en wie wel naar de vergadering gekomen is, volgens jou. Ja? En dan kijk ik via mijn presentielijst wie wel hier waren. En als de mensen hier niet waren, dat wil zeggen de mensen hebben voor je gejokt. Dus ze hebben misbruik gemaakt van de gelegenheid om de dienst te verlaten. Ja? Dan mag je jouw sancties tegen ze nemen, dan bemoei ik niet. Ja? Want als men meldt aan de leidinggevende, ik ga naar de vergadering, dan moet je wel op de vergadering zijn. Vandaar dat ik altijd zorg dat ik mijn presentielijst heb. Oké. Maar hoe staat het met de ontevredenheid onder de leden? Heb ik niet echt gemerkt. Als je luistert naar geluiden, wanneer je ALV nog niet hebt belegd, ja, dan denk je van, ik kreeg een moeilijke vergadering. Maar ik ben iemand, ik heb mijn ervaringen. Ik doe mijn voorwerk om te komen naar die vergadering. Dus ik weet wat ik heb gedaan. Alvorens de minister is aangetreden op het ministerie, heb ik mijn veldbezoeken gedaan. En mijn veldbezoeken zijn geweest van Albina tot Nikeri. Ja? Waar ik leden heb. Ja? En ik heb die punten dat de mensen raakten in die periode, heb ik meegenomen naar de minister in een 30 punten tellende wensen- en grievenpakket. Dat heb ik gedaan. Op 12 augustus 2025 heeft hij dat ontvangen van ons tijdens kennismakingsbezoek. Ja? En we hebben hem de tijd gegeven. Ja, dat hij die zaken bestudeert. Je bent er pas, en dat heb ik ook hier aangehaald, hoe ik te werk ga met elke minister. Geef ze in het begin de tijd om hun zaken te doen, het ministerie leren te kennen en hoe moet ik het zeggen, kennis maken met alles dat ze moeten hebben om te weten hoe om te gaan met zaken. Dus dat hebben we ook gedaan bij deze minister. En dat is sinds augustus tot nu toe. En nu zeggen we, want je hoort de mensen ook vragen stellen op het veld. Wat gebeurt er met de punten? Ik zeg, ik kom met de ALV. Dus die punten heb ik hier allemaal behandeld. Wat is gerealiseerd heb ik doorgegeven. Wat in de pijplijn is heb ik doorgegeven. En wat nog niet gerealiseerd is heb ik ook doorgegeven. Maar wat is het belangrijkste dat is gerealiseerd? Het belangrijkste dat ik in deze vergadering heb kunnen doorgeven. Ik heb lijsten ontvangen van mensen die toen deze minister aantrad, hij alle bevorderingen had aangehouden. Ja? Bevorderingen die al op loonadministratie waren om uitgevoerd te worden, had hij aangehouden. Ja? En ik heb nu een lijst gehad vanaf mijn komst, was één van mijn punten in mijn, heb ik een lijst gehad van mensen die nu per direct akkoord voor gegeven is dat de mensen opgebracht worden, geheel volgens de beschikking dat ze hebben gehad voor hun bevordering. Ja? Degene die ze direct konden opbrengen is de lagere klasse. Ja? Want van groep 1 tot groep 6 mag de minister zelf bepalen op het ministerie. Hij mag zelf zijn beschikkingen maken, hij mag alles daar zelf doen. Ja? Maar van 6
van 7 naar boven, tot 8 of 9, I don't know, moet naar Binnenlandse Zaken. Maar die mensen hebben nog een probleempje. Want, en dat heb ik ook hier uitgelegd, en ze begrijpen het. Bij elke regeringswisseling, ja, als er stukken nog liggen op bij Binnenlandse Zaken, voor akkoording, dat het afgehandeld moet worden, beschikkingen, en het heeft de periode overschreden van de vorige minister naar de nieuwe minister, dan stuurt de minister van Binnenlandse Zaken altijd weer de zaken terug. Want wat daar zit bij minister B nu, op Binnenlandse toen hij is gaan komen, heeft meneer Noor Mohammed getekend. Ja? Als ex-minister. Dus dan worden ze altijd teruggestuurd. Bij elke regeringswisseling vindt dat plaats. Dus dan komen die dingen weer op openbare werken. En dan moet deze minister ze nu tekenen. Dan gaan ze weer weg. Dus daar is er een stukje oponthoud ontstaan. Ja? Maar minister Sang, die zegt, ik ga eerst onderzoeken of alles correct is en rechtvaardig qua benoemingen. Want, zoals ik heb begrepen, zijn er ook bevorderingen, ja, die van een tuinman gaat naar een beleidsadviseur of een beleidsmedewerker. Dan moet je eerst gaan kijken, is het rechtvaardig? Ja? Want ik heb hem zelfs een keertje gezegd toen hij mij dat aangaf. Ja? Ja, maar je hebt mensen die bij de overheid goed willen werken. Dus de mensen zijn misschien bachelor, master enzovoorts. Maar ze beginnen te solliciteren voor interieurverzorgster of tuinman bijvoorbeeld. Ja? Alleen om binnen te komen. En later solliciteren ze. Ja? En als de persoon gediplomeerd is, die kwalificatie heeft, dan mag het geen probleem zijn dat de persoon van tuinman bevorderd wordt naar, naar beleidsadviseur of beleidsmedewerker. Dan mag het geen probleem zijn als de persoon die kwaliteiten heeft. Ja? Dus dat moet hij ook nog onderzoeken. En hij heeft ook keihard gezegd, wat terecht is, zal hij accorderen. Maar wat onterecht is, als je komt met een tuinman die misschien niet eens een lagere school heeft, maar beleidsadviseur is geworden, ja, dan kan ik daar ook niet voor gaan vechten. Al ga ik naar de rechter, de rechter gaat me vragen of ik gek ben. Ja, precies dat. U gaf net aan, het laatste gesprek met die minister was op 9 januari. Jawel. Heeft u gezegd. Was dat een van die punten die toen is besproken? Alle punten, al mijn 30 punten zijn besproken. Ik heb die lijst wel hier, maar ja, ik kan ze niet uit het hoofd hebben. Hoor. Maar er zijn 30 punten die we hebben. Nee, dat begrijp ik. Maar over wat zijn de werknemers het meest ontevreden? Dat zeg ik u, dat is vandaag gerustgesteld aan de mensen. Iedereen die hier was, die een beschikking had, die mocht gaan kijken op de lijst of hun naam voorkomt. Oh, dus dat is vandaag gebeurd? Ja, dat is vandaag. Ja, want er was een heel gedoe over die beschikkingen en Ja. dan wel en niet. En... Ja, die mocht gaan kijken, want de minister heeft al een aantal geaccordeerd. Oké. Ja, dus ik heb die lijsten gehad. De mensen mochten inzage hebben of hun naam voorkomt. Wie niet voorkomt, hebben we gezegd, geef je naam door. Ja, en breng je beschikking voor ons. Dan gaan we altijd kijken nog of het altijd nog herzien kan worden. Ja, dat jouw naam ook voorkomt. Ja, Ja? want, Maar ik heb zeker, als het goed is, van Openbaar Groen alleen 106 namen gehad. Van CTW, als ik me niet vergis, is het ongeveer in de 50 zoveel, bijna 60 mensen. En van de afdeling BSW, die zijn niet zoveel, dat is volgens mij 7 mensen. Oké. Dus alles is ongoing. Het is in een Ja. ongoing proces. Ja. Net als wat u aangaf, die 3 toch? Wat is gerealiseerd, Ja. wat in de pijplijn zit en wat niet is. Ja. Oké, mooi Tori. Maar- Mhm. Maar, Ja. dan ga ik direct door, want die vergadering heeft mij nou de opdracht gegeven. Van, we zijn niet eens met, het is in behandeling. Het kan 5 jaar in behandeling blijven. Het kan 10 jaar in behandeling blijven. Want het is in behandeling. Want een aantal van die punten, het is in behandeling. Er is offerte gevraagd. Er is aanbesteding gedaan. Nee, de mensen zijn niet tevreden daarmee. De mensen willen het feiten zien. Ja? Als er laarzen gekocht moeten worden, moeten de mensen die laarzen krijgen. Ja? Als er een toilet ergens stuk is, maak dat ding. Ja? Maar zeg niet van je is in aanbesteding. Nee, het moet gemaakt worden. Dus wij hebben de opdracht gehad, nou, het bestuur heeft de opdracht gehad van de ALV, om zelf even te kijken, want wij hebben die ervaring, dat zaken die snel opgelost kunnen worden op het ministerie zelf, dat wij de minister nu een time limit geven, want dit moet binnen zo'n tijd afgerond zijn.
Ja, want dit kan je hier doen. Want daarom komt er zeker nog een gesprek met de minister. Maar we gaan eerst alle dingen op een rij zetten. Alle punten gaan we. Want weer punten waarbij de minister zijn collega Binnenlandse Zaken of zijn collega Financiën of de Raad van Minister of de president nodig heeft, dat weten we ook. Dus daar gaan we een langer moeten geven om eroverheen te gaan. Ja? Als het is een maand of 2 maanden, I don't know. Maar dat moet nog komen, want we gaan met het bestuur zitten en de softwares, klein verband, dan gaan we die ultimatums voor hem prikken. Ja, dat komt. Voor komende week zullen we dat doen. En zodra we dat hebben gedaan, gaan we weer een gesprek met hem aanvragen. Als het komt via overlegorgaan of rechtstreeks, dan zullen we dat doen. En hem zeggen, want ik ken die punten die daar opgelost kunnen worden. Ik rol niet voor niemand al 45 jaar op het ministerie. Ja? Niemand gaat me dingen kunnen vertellen over dat ministerie. Misschien een ander ministerie. Maar bijna kan ik zeggen, elke ministerie is die bureaucratie die werkt dat dingen lang blijven liggen. Ja? Wij hebben ook een punt aangehaald. Dat is ook besproken. En hij zegt, hij zal het bespreken binnen RVM. Ja? Waarbij we zeggen, zaken gaan naar Binnenlandse Zaken. Benoemingen, vaste aanstelling, noem maar op. Alles gaat naar Binnenlandse Zaken om afgerond te worden. Want het wordt op het ministerie voorbereid en het moet naar Binnenlandse Zaken om daar afgerond te worden. Die dingen blijven soms jaren daar liggen. Nou, hoe kan dat? I don't know. Daarom hebben we de minister gevraagd, minister, kan je met je collega minister praten, dat het tenminste binnen een maand afgerond is. Als er geen personeel is, laat ze personeel aantrekken om die dingen te doen. Maar mensen kunnen niet jaren wachten. Ja toch? Maar u spreekt zo, de afgelopen tijd, mensen zijn gewoon over geheel Suriname tevreden over hun salaris. Zijn de mensen bij OW tevreden? Nee, niemand is tevreden over salaris. Ja? Maar ik heb het al elders gezegd. Ja? Salarisaanpassing doen overheidsbonden niet. Daar onderhandelen wij niet over. Dat is altijd zo geweest vanaf ik in de vakbeweging ben. Daar praat RAVACSUUR over. Maar ik heb problemen met onze RAVACSUUR. Hoezo? Hoezo? Ja? Waarom? Dan ga ik beginnen. Je hebt 6 vakcentrales die RAVACSUUR uitmaken. Ja? En die 6 vakcentrales, de voorzitters zijn leden van RAVACSUUR. Ja? En wie zie je het meest praten binnen voor RAVACSUUR als het binnen de pers komt? Is meneer Sunder. Vraag mij hoeveel lidbonden, ambtenarenlidbonden bij de PWO zitten. Ik weet het niet. Maar ik vermoed van 0. En dan komt iemand praten voor de ambtenaren. Nee. Ook, ik zeg de persoon, de vakcentrale voorzitter, die alle recht heeft om in RAVACSUUR nu nog te zitten, is meneer Berenshteyn. De rest niet. Ja? Waarom ik zeg de rest niet? Meneer Berenshteyn heeft meer particuliere bonden. Ja? En dat maakt RAVACSUUR ook. Het zijn raad van vakcentrales in Suriname. Particuliere bonden horen ook bij vakcentrales. Ja? Dus meneer Berenshteyn heeft alle rechten. Want hij heeft een aantal bonden bij C47. Ja? Dus hij heeft het recht om daar te zitten. Maar dan ga ik een naam noemen. Ja? De OSAF. Ja? Dus je weet niet eens wie voorzitter is van de OSAF. Ja? Veel mensen weten het niet eens. Maar naar Mimatiere, we hebben nog steeds contact. Als hij iets nodig heeft, kan hij me bellen. Als ik iets nodig heb, kan ik hem bellen. Ja? Maar ik ga het zeggen, de OSAF heeft maar 1 bond. En dat is Kirpelani. Ja? Hoe zit je nog in RAVACSUUR, ja? Om algemene zaken te bespreken? Ja? Ik vind, dat kan niet. Dan kom ik bij CLO. Ja? Meneer Hooghart is CLO, meneer Miskin is CLO. Die twee zijn al een hele tijd uit elkaar. Ze vinden elkaar niet. Ja? Ze kunnen niet praten over ambtenaren. Want de dealbonden zit bij Miskin en dealbonden zit bij. En die bonden die daar zitten bij Miskin zijn meer overgrote deel. Want zowel Miskin als Hooghart. Ik ken die lijst van RAVACSUUR van bonden, van CLO, want daar ben ik begonnen. Ja? CLO had toen de tijd, toen ik begonnen was, ja, Hooghart was er nog niet eens, meneer Miskin was er nog niet eens, ja, in die periode toen ik ben begonnen bij CLO, 80 zoveel bonden. De meeste zijn doodgebloede bonden. En ik denk dat zo, hou me ten goede, ik denk dat zowel Hooghart als Miskin werken met een lijst met doodgebloede bonden. Dus ze bestaan er op papier, maar in werkelijkheid hebben ze geen bestuur of wat dan ook. Ja?
De meest actieve ambtenarenbonden zitten bij de KOL. Maar de KOL, weigeren ze om in Rafakzuur te zitten. Maar andersom, ja, wil de KOL-voorzitter ook niet met, laat me het zeggen zo het is, Tjom en Frieters zitten in Rafakzuur. Ja? Ja. Dus, ja, wat moeten we daaraan doen? Ja? Ik ken de oplossing wel. Ja? We luisteren. Als wij, ambtenaren, ja, daadwerkelijk weten wat er gebeurt en belief hebben in mij bijvoorbeeld, en ik doe een oproep en ik roep alle ministeries bijeen en we gaan protesteren dat we niet willen dat Rafakzuur moet voor ons praat, maar de KOL of een bond, een vakcentrale die veel bonden heeft. Ja? Dan zeggen we, oké, kom Berenstein, kom meneer Blanker, wie is er meer? Ik heb de UEFA is een nieuwe vakcentrale, ik weet niet hoeveel bonden daar zijn. Ja? Maar misschien als zij ook ambtenarenbonden, kom ook erbij. Maar die mannen die geen lidbonden hebben, of nauwelijks lidbonden hebben, ja? Die moeten eruit. Dan pas weten we dat wij niet verkocht worden voor een showman. Juist, ja. Ja, nou, dit is een oplossing, maar is het ook haalbaar? Nee. Jammer. Omdat als je de mensen oproept, ja, is iedereen bang om te komen. Ik weet niet waarom. En wat ik weet, in de tijd Derby, meneer Sylvester, Daal, Ment, Korenaar, zo oruma me kari apisten tami begin vakbeweging. Ja, al die mensen, wanneer ze opriepen toen der tijd, ja, dacht niemand 2 keer na. En daarom was toen de vakbeweging in Suriname de 4e grootste macht. Vandaag telt men de vakbeweging bijna niet. Want we hebben die macht niet. Maar nee, kom protesteren. Anderen hebben hun leven gegeven, als bijvoorbeeld de Abaisa. Die is een leven gegeven. En toen was die tijd, de tijd die de vakbeweging was wat de vakbeweging was. Maar nou, ik weet niet wat er gebeurt. Maar denkt u dat het ooit nog weer zo kan worden? Daar streef ik naar, maar ik denk niet dat ik het meer haal. Ja? Allemaal organisaties die ik had, ik was verbonden aan 17 organisaties, ik ben aan het afbouwen. Ik zal het niet meer halen. Maar ik hoop dat er een opvolger zal zijn die het er meest door zal gaan. Om de vakbeweging weer te brengen in die positie die de vakbeweging toen der tijd had. Maar ik denk niet dat het anders kan dat wij ambtenaren zelf, de ambtenaren zelf, gehoor moeten geven als we daarvoor willen fighten. Want ik heb het vaker geprobeerd. Ja? Kom op! Ja? Laten we als een massa op straat zijn. Alle ministeries moeten gesloten zijn. Ja? Dan gaan we naar de president en we zeggen van we willen niet dat jij met die praat voor ons. Wij willen zelf praten. Nou, houdt het op. Maar als ik met mijn paar honderd mensen, ja, op straat ga die ik hier had, ja, terwijl ik ruim 1500 mensen heb. Ja, maar ik kan niet verwachten dat ik alle 1500 hier heb. Want ik heb mensen van Albina en Nikeri hier bijvoorbeeld. Nikeri Koroni, denk ik, en ook Saramaka. Dat hebben mijn subshoers en mijn bestuursleden in orde gemaakt. Dat die mensen het live konden volgen. Dus ik kan niet zo'n grote groep hebben. Maar zelfs in Paramaribo heb ik niet alle mensen gezien. Hoe gaan we onze doelen dan bereiken? En ik zeg voor elk doel die je wil bereiken in je leven, maakt niet uit als het een vakbeweging is, maakt niet uit wat het is. Is het ook huiselijk sfeer? Elk doel die je wil bereiken, zal je offers moeten brengen. Ja, maar ik wil even daarop ingaan. Want kijk, de afgelopen 5 jaar bij de vorige regering, als mensen opkwamen voor hun rechten of dit of dat, dan werden ze gedwarsboomd. Nu is er een samenvoeging van partijen die de regering vormen. Vele mensen zitten nog op hun posities, op directieposities, op posities waar ze beslissingen kunnen nemen, op posities waar ze mensen kunnen aannemen en kunnen ontslaan. Zou het daarmee te maken kunnen hebben dat de opkomst niet zo... Misschien daarom dat ik u zeg, mensen zijn bedreigd. Het zullen zijn door waarschijnlijk die mensen. Ja? En in die periode, bij de vorige regering, hebben we gezien wat er is gebeurd. Yes. Die president ontving geen mensen die in protest waren of acties hadden gevoerd. Nooit niet. Kijk, wat is gebeurd op 17 februari, 3 of 4 jaar terug, I don't know. Ja? Ja. Ja? En dat heeft mensen bang gemaakt. Ja? Maar dus we moeten daar gaan werken als vakbondsleider om die vries weer uit de mensen te krijgen. Ja? Je hebt dat recht, grondwettelijk en volgens de personeelswet en de ILO-conventies, dat jij mag protesteren. En niemand zal jou kunnen tegenhouden. Ja?
Wat er gebeurd is op 17 februari, ja, zijn de vakcentrales die praten over onze lonen en onze vooruitgang als ambtenaren enzovoort. Die hadden de zaak, want hier zou het niet behandeld kunnen worden, ja, maar die hadden die zaak internationaal moeten aanklagen wat er is gebeurd op 17 februari. Ja? Dat er geschoten is daar op het plein met traangas of kogel. Ik heb zelfs iemand door beelden gezien, want ik ben ook gerend, ik was daar. Ja? Maar ik ben gerend en ik heb het via de televisie verder gevolgd. Dat iemand is geschoten aan zijn knie. Die lag aan de waterkant. Ja? Het moest internationaal aangeklaagd worden. Dat Suriname moest veroordeeld worden daarover. Ja? Maar het is niet gebeurd. Waarom? Huh? Ja. Het is die groep Ravak-Sur die het niet heeft gedaan. Ja? Want zij hadden het moeten doen. Ja? Zij zijn die top binnen de vakbeweging die het had moeten doen. Want laat me het zo zeggen. Misschien weten veel mensen niet, maar laat me het weer zeggen. Ik heb het bijvoorbeeld bij alle media al gezegd. Bij de ambtenarij. Ja? Zoals ik hier ben, ik ben voorzitter van de organisatie daar. Is de minister mijn gesprekspartner. Als ik niet uitkom met de minister, dan moet ik gaan naar mijn vakcentrale waarbij ik ben aangesloten. En die vakcentrale, ja, die gesprekspartner is de vicepresident, minister Binnenlandse Zaken. Vaak is er een cluster daar. Ja? Daar mag die vakcentrale gaan. Wanneer ze daar ook niet uitkomen, dan heb je die overkoepeling van vakcentrale voorzitters. Ja? Die gaan dan, die gesprekspartner is de president. Dat is die regeling. Maar daar worden we verkocht. Dat is het eigenlijk. Ja, dus dat is het. Oké. Dus daartegen moeten we gaan strijden vandaag de dag. Om de vakbeweging weer die grootste macht te maken die ze in de tijd waren. Ja, is belangrijk. Oké, dan hebben we het nu even over OW gehad. Ik wil even met u teruggaan naar de zaak van Piki Poita. Kisaron. Piki Saron, Ja. sorry mensen. Piki Saron. De mensen zijn inmiddels vrijgelaten. Want u was best wel betrokken bij de zaak. Toch, u bent toch wel u heeft een mening daarover, toch? Ik kan mijn mening erover hebben, maar ik was nooit betrokken. Oké, en niet- daarom dat ik denk, ja, veel mensen, ex-inspecteur Tolit, want ik heb begrepen hij is al met pensioen, ja, hij heeft het zo ver gebracht dat ik besandeld ben op het plein door hem. Ja? Ik ben die mensen gaan treffen, ik weet het niet, ik was daar voor die, hoe heet het, parade enzovoorts. Ja? Milo was er niet, dus ik ben vanaf die dag nooit meer geweest. Ik heb een soort vrees gehad. Ja? Ja. Ik ben gegaan als burger van Suriname om hoe noem het, parade niet de andere naam, een mooie naam. Ik begrijp wel Nee, wat u bedoelt. om dat te volgen. Ja? Die défilé. Ja, Ja. ja. En ik ben daar geweest, ja. Toen hoorde ik van mensen, van er zijn een groep inheemse daar, die protesteren. Ik ben niet eens daar gaan, ik heb het niet eens gezien. Ja? Maar ik ben niet eens op die plek gegaan waar ze waren. Op een gegeven moment zou die parade beginnen, ja. En ik zag die inheemse staan op het Oud-Vlaggenplein. En ik ga staan om te kijken en te luisteren, want meneer Salman, die ook vrijgelaten is laatst, die stond met zijn mensen te praten. Ik kende de mensen niet geen van ze. En ik werd aangevallen door inspecteur Tolit, ja, dat ik de leiding heb van die Migade, nooit misabdesma. Ja? Dus misschien is dat gaan leven, maar ik heb nooit te maken gehad met die inheemse en nog met de zaak Piki Saron. Ja. En hoe is dat eigenlijk afgelopen? Want u bent aangesproken door die meneer Tolu. Ik ben mishandeld toch, ze zouden me afvoeren. Die mensen hebben me verdedigd, zonder dat ik ze ken. Als ze niet erbij waren gekomen, als een vrouw geen klap had gehad, ook van meneer Tolit, ex-inspecteur Tolit, was ik niet, die dag was ik aangehouden. Als u goed naar die filmpjes kijkt, het is nog te vinden. Hij en een andere Hindoestaanse major volgens mij, want die had knopen op zijn schouders, die brachten mijn handen al naar mijn rug. Toen zijn die mensen ertussen gekomen en hebben geschreeuwd, liba. Ik kende die mensen nooit. Jeetje. Maar hoe is het verder afgelopen met de zaak? Ik zou het niet kunnen weten, net wat u weet. Ik weet dat het voor is gegaan. En ze zijn nu, wat ik weet vanuit de pers, zijn ze op vrije voeten gesteld. Maar ze moeten volgens mij, als ik het goed heb, moeten ze elke zitting bij u. Dat is alles wat ik weet. Nou, dan blijft het nog spannend, dus het is nog een ongoing ding. Ja. Het is niet dat het is afgelopen.
Ze zijn niet vrijgesproken. Ze zijn vrijgelaten om het proces te volgen van buitenuit. En ze moeten elke zitting bijwonen. Dat is wat ik begrepen heb uit de pers. Hoor. Daarom zei ik ga niet veel kunnen zeggen daaromtrent. Ik heb nooit te maken gehad met die mensen. Ik heb de namen gekend, ja, doordat ik mishandeld ben de dag. Ja. En toen kwam er ook nog een protest. Ja, er was een protest waarbij ze vanuit een bushalte, Sofie Redmondstraat, daar hebben verzameld en geprotesteerd en lopen naar, waar zou het weer zijn? Ik weet het ook niet meer. Maar ik heb meegelopen. Maar gewoon als burger. En ja, deep inside me, ja, heb ik van zowel moeder als vaderzijde, heb ik ook inheems bloed. En al had ik geen inheems bloed, ja, ik ga altijd mensen gaan ondersteunen die opkomen voor hun rechten. Dat zal ik altijd doen. Vandaag de dag gaat je me niet zoveel meer zien. Dat leeftijd, wauw. Nee, maar het is belangrijk dat u kennis doorgeeft. En we gaan nu altijd gewoon vragen blijven stellen. Zal ik blijven doen. Ik zeg het ook al. Alle organisaties die ik overdraag, ja, waar men wil, ik zal tot mijn dood adviezen blijven geven. Als iemand mijn telefoonnummer heeft, want dat doe ik nog steeds hoor. Meneer Jan Haakmaat. Ik denk dat hij nog leeft. Ik heb hem wel lang niet benaderd. Ja? Ik heb begrepen dat hij er niet meer is. Hij is er niet meer? O jee. Misschien weet ik Misschien het is wel, hij naar het buitenland, maar ik heb ja, begrepen hij is er ik weet niet precies. Ja. Ja? Maar hij is een van de mensen geweest die ik altijd in mijn carrière heb mogen bellen. Van meester, zoals en met me. Uw ervaring, wat moet ik doen? Dus misschien zal ik zo'n functie nog blijven vervullen. Op mijn oude leeftijd misschien in mijn hobbelstoel thuis en adviserend bezig zijn. Want de vakbeweging laat je nooit als je er al eenmaal in bent gekomen. Maar ik hoef niet dood te gaan op die stoel als voorzitter. Ja, dat is een keuze. Hè? Ja. Want sommige mensen die willen wel op die stoel blijven zitten. Ja, ik ken anderen die hebben gezegd, ik ga dood op die stoel. Pas als ik dood ben, ga ik weg. Ik ken een paar. Ja? Maar mino aan tang. Ik wil gaan genieten van mijn kleinkinderen. Ja? En adviserend bezig zijn. Okay. Dus kort samengevat, de algemene ledenvergadering is goed verlopen. U heeft nog een opkomend gesprek met de minister. Zeker. Heeft u ook wat van de president gehoord? Nee. In deze fase ben ik nog niet bij de president. Oké. Ja? Ja. Wanneer, en dat is precies wat ik doe, hè? Wanneer blijkt dat de minister een moeilijke minister is, zoals ik andere ministers heb meegemaakt, ja, dan ga ik naar mijn vakcentrale. En wanneer blijkt dat mijn vakcentrale weer problemen heeft, dan gaan we vandaag niet naar deze raadverzuur, maar dan ga ik alvast schrijven naar de president. Okay. Als de vakcentrale waar ik bij ben aangesloten ook schrijft naar de president, maar ik ga alvast schrijven. Ja? Zodat ik kan weten, maar in deze fase nog niet. De president heeft het zwaar. Allerlei dingen moet ze oplossen. Ja? Laat me het proberen met de minister, zover als ik kan. En als het goed loopt, hoort de president never nooit iets van mij. Oké, meneer Salons, hartstikke bedankt voor uw tijd. En we gaan erbij afronden. U heeft gekeken naar Kulturo TV. Ik ben Natasha Conrad. Fijne dag. Masapemba no sheng Begadoti no sheng na tambumfu yala Zylecare is natuurlijke selfcare, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Zylecare is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf.
of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Zyla-Care. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.zyla.care en volg ons op Instagram en Facebook. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat we onheilig staan. www.culturo.com for the generation.